Kom je er wat uit heen? Ja, joh. Ja. Dat gaan we al vanuit de meester. Ja? Ja. Ken je er wat van? Ah, die hier net, die in de midden zit net. Nee? Nee, die kan er helemaal geen vlekken van. Is er nog meer bij de jongen? Het is ingenieus, hè, dit al hier. Ja? Dat is voor het net weer. Je moet het een beetje uitvoeren en Ja. met soort en eigenlijk een beetje in de leeftijdscategorie en wat voortzetten. Ja. En een beetje met kleuren Google is ook belangrijk. Dat moet ik gebeuren. Dus dan moet je met machinaal wat eens worden wat wijst dit. Ja, en dan hebben we eens een keer een set in de en die maakt een foto bij en dan had het december in de steen en dan had het erbij bij en dan zit er in die zit daar en die moet daar weer heen. Ja. Maar op een gegeven moment wordt het eigenlijk het resultaat al goed. Ja, dan blijft ze weer behouden. Ja. Zo raak je het hier. Ja, Ja. En thuiskoot misschien de vrouw allemaal al het meubilair samen, maar je ben je hem. Je bent weer de baas. Ja, je bent weer de baas. En als we al met mannen aan de ene van de derde kap naar de inslaan hadden, dat is heel goed. Weer in een hele prut. Ja, Ja, die zij- weten alle 10 jaar. Ja, Ja? ja 10 januari hebben we uit mijn groep gemeen, want dan ben we aan het reden. Nee, nou, En dan, dat is gewoon de afspraak, samen worden ben we bij de club, wat er is, het mij, wat net is, het mij. ik ben al jaren bij elkaar. Ik zal laten foto's doen. Ik heb 2400 foto's van Tolwier. Tolwier, Brommer, Nocht en Wille en wie ik volle was. Dat is echt geweldig. Ja, hè? Ja. Hé, haai? Zeker weten. Dus ja, ik weet niet wat het is. Wat is het? Waarom is het zo mooi, Rikkelen? Het is een virus, hè? Nou ja, ik moet zeggen, echt Spanning, hè? ontspanning. En het allermooiste, de meeste foto's zitten we eten door het bier. Ja, werkelijk. Maar gewoon eigenlijk jongens, hoe noem ik het? Ja, en je vooral erbij. En dat scheelt ik. Wordt bij wie hier thuis, jongens. Ja. En vooral die ben Ja, ik, maar- ja, dat is wie. Ik ben één keer met een vrouw voor het weer om 12 uur middag over thuis. Ja. En weer niet 1 uur voor gaan. Het is net alleen de brommer, maar ik de man die erop zit. Ja. En dat is gewoon gezellig. Toch? Je mag er gewoon Ik niet zeg, op het is meer mij besmet worden. Het is gewoon gezellig, maar elke op een brommer. Ja, ja, En net als je nou een mooie brommer hebt, of een haar, of een poetster, of een lelijke. hij maar willen gaan. Ja. Een beetje ja, onthaasten in deze Ja, drukkertier. we gaan mooi rustig ontspanning hebben voor de show. Ah, doe best net ontspannen. Nee, ik ben niet Dat moet altijd gebeuren. Dat is net bekend. Hoeveel is dan al die boel stressen? Hoeveel man per kilometer maakt? Dat is en dit recht van je vrouw. Ja. 50 kilometer Je per bent bij jaar. de kilometer. Ja, wie hè? Als we 80 kilometer doen naar jou een rondje, hebben we 30 gewoon wel de yield gehad. Ja, en dan betaal je ik nog, hè? Dus ik ben bij die ook in de training te blijven. Wat ik wel het leuke van een poppenhuishobby vind, ik kan alle technieken erin kwijt. Ik kan naaien, beduren, hout bewerken, solderen, nou, neem het maar op. Schilderen, tekenen, alles. En wat is dit? Dit is mijn volgende project. Een kast van een huis. Een huis in een kast. Wat wordt het allemaal? Nou, dit is de antiekwinkel. Daar komt de keuken. Dat is de muziekkamer.
Dit wordt de eetkamer en dan wordt daarboven een bibliotheekje maatje. Hier komt de badkamer, slaapkamer en hier komt 3 liedskamertjes. Naaikamerke, haaltje en een meidenkamerke. In de planning. Ik bedenk meestal de dingen wel zelf, maar ik heb van het zimmer de viswinkel van Door de Blijken maken. Als opdracht. Oh, wat leuk. Ja. Goedemorgen. Goedemorgen. Nou, wat leuk om daar eens even te zien. Ja. Weer, hè? Hoe is het? Alles goed? Ik ben Tini, alles goed. Ja, maar ik ga niet wel eens eerder zien. Maar, Oh, jawel, hè? Jawel. Dat je wel toen een visje haalt. Ja. Maar ik wist niet van die andere Nee. kunstnof. Dat ik hier incognito hier, maar een missie. Ja, precies. Nou, geweldig. Nou, ik weet het best. Ik was jarig. En Suus die kwam. Ze zei, maar eerst even niet in de winkel komen. Nou ja, ik denk, nou, wacht ik even. Ze zei, nou maar eens komen. Ja. Nou, ik denk, dat zal zo'n alwaarde pop hier op de stoep zitten. Dat doen we de 60. Maar toen was er heel wat anders. Dus Ja. daar wil ik je nog heel hartelijk voor bedanken. Nou, graag die. Ik heb er maar een soort plezier aan werken. Nou, dat kan ik zien, dat het met liefde maakt. Ja. Want er binnen details bij, dat is geweldig. Ja. Maar zelfs de ingewanden net leggen erop. Ja. Zoutpotten, Ja. teksten. Ja, dat is geniaal. Die maatjes zeemermin zaten die boven hangt, hoor. Ja. Dat is ook een verzameling van mijn enorme vissencollectie. Ja. Ja, nou ja, dat moest er ook een beetje in veranderen. Ja, zeker. Dus daarom heb ik dat ook een beetje sardinen. Maar ik heb er echt van genoord, een hele soort mensen hoor. Ja. Hij Sto dat maakt. Nou, ik zei, ik geen geduld voor met mijn grote klauwen voor zelf. Maar het is een pracht. Nou, ik heb het maar een soort plezier dingen.